en buiten het Koninkrijk der Nederlanden. Om, hoe donker en moeilijk de tijden ook zijn, te blijven vertrouwen. Net vergeten. Met name het deel in het beeld in de Tweede Wereldoorlog. Goedenavond en van harte welkom bij aflevering 9 van Net vergeten. Jong praten we over een organisatie uit de 30 jaren die het nu 48 jaar na het beëindigen van de oorlog nog de nodige emoties losmaakt. En zeker bij de generatie die oorlog meemaken had. Waar van die mensen kent net Anton Mussert? Waar had net persoonlijke herinneringen van de mensen die na de oorlog bestempelen worden als fout? Een onderwerp dus dat nou nog actueel is voor een protte mensen. Aflevering 9 van Net vergeten gaat over de Nationaal-Socialistische Beweging, beter bekend als de NSB. Op 14 december 1931 werd de Nationaal-Socialistische Beweging opgericht door ingenieur A.A. Mussert en C. van Geelkerken. De fascistische partij koos dadelijk een geweldige groei. Al in 1936 waren er 52.000 lid inschreven. Deze groei kwam echt te uiting in de verkiezingen voor de provinciale steden in 1934. De NSB behelde 8% van de stemmen. Vooral Liets Borgers negen naar deze fatsoenlijke Nederlandse variant op het fascisme. Wij hebben bezworen dit volk om zijn karakter te handhaven. Wij hebben het bezworen, wees Nederlands fier en zelfstandig, wees diets. Hou vast aan Indië. Geef aan de jeugd een toekomst, wees jezelf. Wij willen onszelf worden, is jarenlang onze leus geweest. En wij zouden landverraders zijn? Ik weet niet of de Duitsers komen. Maar als hij binnenkomt, dan zal hij hier vinden een volk nog onder de ban van de democratie. Hij zal een gedeelte vinden wat nationaal-socialistisch is. En de tragiek is niet voor de democraten, maar voor ons. Omdat wij nationaal-socialisten in den geest internationaal ons verbonden voelen met Mussolini en zijn fascisten, met Hitler en zijn nationaal-socialisten. En wij zullen staan bij de ondergang van ons vaderland. En wij zullen degene zijn die ons verzetten tegen de ondergang van ons vaderland. Omdat wij zeggen, dit volk zal niet kapot en het gaat ook niet kapot. Wij willen niet geminacht worden door de Duitser. Wij willen niet hebben dat hij hier passeert en 's morgens een kop koffie kan komen zitten drinken. En dat hij zegt, och dat stomme zootje was de moeite van het voorbijlopen niet waard. Maar, als wij dan toch ook ontwaakt zullen zijn. En als wij de gelegenheid krijgen om de democraten bij de lurven te krijgen. Hen die ons in die toestand gewacht zullen hebben. Dat hier Duitsers staan. En wij onder heerschappij van Duitsland zitten. Dan zal ik u persoonlijk vertellen, dan zal elke democraat die verantwoordelijk is straks in de nationaal-socialistische staat met mij een rekening hebben af te sluiten. Zij hebben ons land en ons volk vergiftigd. Zij hebben het overleefd. Alhoewel Mussert geen principiële antisemiet wie, waard na 1934 de NSB dit hield niet meer. Vooral na de ster van Hitler in Duitsland opkwam. Het succes van de statenverkiezingen waar likwijls net herhellen. Bij de landelijke verkiezingen van 1937 leidde de beweging een zware nederlaag. Oorzaak hiervan wie de brede weerstand in het Nederlandse politieke en maatschappelijke leven in het opkomend fascisme. Deze weeromgang maken Mussert afhankelijk van wat er in en vanuit het buitenland badde. De hoop van Mussert om na de maaiendagen van 1940 dat de Duitsers hem dadelijk uitroepen zouden tot leider van het Nederlandse volk, wat gouden groen in waren. Maar liet Mussert links lezen. Enkel het streepje van het Rijkscommissariaat de Nederlandse maatschappij op gereedmoedige wijze te paaien, bracht Mussert weer wat voortlucht. Wij waren in de handen van een bende moordenaars. Wij zijn gespaard gebleven. Ons volk is voor 99,9 gespaard gebleven. Ons land is voor het grootste deel gespaard gebleven. Onze krijgsgevangenen of hun krijgsgevangenen zijn losgelaten. Wanneer gij dat alles denkt, als ge dan nu eens even wilt bedenken, dat niet Duitsland hier zou gezeten hebben, maar dat de Canadezen of de Engelsen of de Franse troepen hier het bewind zouden hebben uitgeoefend. Wat er dan van ons volk, wat er dan van ons over was. En daarom daar aan de weg stonden ze, en je kunt zeggen en terecht. Dat was niet propagandistisch, maar het was uit het hart. En daarom nu wij hier zo zijn,
U voor degenen die daar gestaan hebben, neem ik het over. En ik zeg uit dankbaarheid voor het feit dat wij gered zijn. Uit dankbaarheid voor het feit dat ons land en ons volk zo groot gespaard is gebleven. Uit dankbaarheid voor het feit dat die honderdduizenden krijgsgevangenen niet naar Polen zijn gestuurd. Maar hier konden blijven. Daarom zeg ik nu, Heer Hitler! Mussert rekken Liekwots hield niet meer in een isolement. Daarbij kwam nog dat de SS haar intrede in Nederland. Mussert zich hem dwong om hield niet meer concessies te doen. Nederland waar meer en meer een Duits wengewest. Ja, en over die organisatie praten we dus. De NSB, jong in het vierde. We doen dat met Jasper Keizer. Hij is 61 hier. Hij werkt op dit tijd in Boetenpost, maar is bijna onder arbeidsdiek onder zijn tannen. Een bilke dus. Keizer had gepubliceerd over de NSB en wij moeten hem dus een kenner nemen. Maar we doen Joen ook een beroep op je met Harkes naar net vierde. Wij vregen hem om straks te reageren op het onderwerp waar wij het Joen over hebben, de NSB dus. Je hebt gedachten over de NSB en de mensen die het lid zijn van die organisatie. Meningen, ervarings, vragen misschien. Je krijgt straks van mij de telefoonnummers, weet je hem skilly kennen. Maar eerst dus Jasper Keizer. Goeie Keizer. Publicatie over de NSB, vanwaar de belangstelling van het onderwerp. Ik hier een boek schreven over het verzet in Acht-Karspelen en daarbij kwam te sprake de afzetting van de burgemeester. Dat wie een kwestie van verrieën op het distributiekantoor. Toen dat boek uitkwam, toen kwam de zoon van deze verrieder, of tenminste de veronderstelde verrieder, die kwam bij me en die vroeg me of ik eens uitziekje wil wat voor rol had zien hij ten in spelen hier. Nou, ik zei, ik weet net jongen, ik dat wel doch, want je komt op zo'n vreemd terrein, die NSB. Op Glad East natuurlijk. Ik heb daar even over tocht en ik zei ja, ik doe erin. Het geval is best dat er een boek over verschijnd is, een volledige inventarisatie van de NSB in Acht-Karspelen. Wils ik daarmee aan de gang weer, kwam ik een mansje, een bouwvakker, die verzamelde alle NSB'ers in Friesland. Krekka's Noord, sigarenbandjes en postzegels verzameld, die hij dat met NSB'ers. Hij vreeg me of ik daar een boek over schreeuwen wil. Hij kon dat net, had ik het dan waan wil. Nou, ik weet het net. Maar het onderwerp boeide me al griezelig. Ik ben er toch indoken. En ik heb dus een hele inventarisatie maken van de NSB en de mantelorganisaties van de NSB in Friesland. Zo ben ik er in verschillen rekken. Ja, het onderwerp is, denk ik, heel dreig, want je kon nogal wat controversiële zaken zien. Ik zie hier inderdaad nog heel dit libby. Ja, dat is ook inderdaad. De archieven die ben voor het grootste part verbranden. 2 dagen voordat de Canadezen Ljout bevrijden, hebben ze de zaak in de bron stutsen, voor het merendeel. Enkele liedse fragmenten van de archieven ben bewaren bleven. Daar heb ik tagang te horen. Maar via het net, ik heb alle dagbladen die er in Friesland verschijnd binnen, alle regionale bladen die er in Friesland verschijnd binnen, krijgen de Vriendse de Krant en dergelijke, die heb ik alle getrowest. En de NSB en ook de mantelorganisaties, die hebben alles gepubliceerd wat er in die oorlogsjaren terug hun mantelorganisaties gebeurd is. Na de oorlog hebben ze hebben nooit door praktiseerd dat toen destijds het geval was. Ze hebben dat ook zeer uitgebreid, want dat was natuurlijk ook uit propagandistisch oogpunt een prachtige reclame voor hen. Ik hier bijvoorbeeld de jeugdstorm behandelen en doet ik daarmee klaar wie, toen ontdekt ik nog een hele hege piet van de Friese jeugdstorm die hier nog winnen. Die libbet nog, een van de heegste NSB's die het Friesland hoorn heeft. Ik heb een gesprek met hem gehoord en hij zei tegen mij, je kan niks weten van de jeugdstorm, want alles is vernietigen. Ik zei mij, ik dan schreeuwen wat ik jou voorlezen voor de telefoon, wat ik in concept klaar heb. Ja, hij zei, ga je gang. Ik heb hem dat al een keer voorlezen en bleef een hele tijd stil. Ik zei, ben je er nog? Ja, zeker, zei hij. Maar hij zei, ik vreeg hem jou hoe jou dit al een keer weten. Ja, ik zei, allereerst klopt het. Hij zei, het klopt van A tot Z en ik hoef je direct niks bij te vertellen, want je hebt het van A tot Z, klopt dit. Maar hij zei, ik vreeg je nog eens, hoe weet je dat? Ja, ik zei hem, het man, alle je zelfs publiceren. Uitvoerig in de kranten heeft het alle gepubliceerd. Hij zei, het klopt van A tot Z. Ja. En dat hier er nooit verwachtte. Ja, toen ik het zei natuurlijk, toen zei ik, ja, waarachtig, het is exact. Ja, goed, de organisatie van de NSB, daar moeten we toch even over praten. De invloed van de organisatie, het is een organisatie die het opgericht is op 14 december 1931 door Anton Mussert. Ja.
kun je ook iets zeggen over de organisatie van de NSB. Wat wonen ze? Hoe dienen ze het? Het is een hele hiërarchische organisatie die uitgaat van het leidend beginsel dus ook. Nederland is in 14 districten verdeeld, of waar toen in 14 districten verdeeld, de 11 provincies. En de steden Amsterdam, Rotterdam en Den Haag, dat vormden ook elk een district. Friesland werkt een district 2. Aan de top stier de districtsleider, die zetelen in Ljouwert. Dat weer de heer S. de Boer, en later hier weer dat J. van Weperen. Het district Friesland weer verdeeld in 3 kringen. Kring Oostergo, kring Zevenwouden en kring Westergo. Wie in de oude benamingen hè? Van vroeger. Ja, Hier is maar de Germaanse benaming. Inderdaad, daar heb je weer het SS-beginsel mee namen. Dat weer er heel sterk in. Men hellen dat uit die oude Germaanse historie weer waarom. Kijk, als die runetekens, bijvoorbeeld de SS komt eruit waar je dat runeteken. Je hebt dat teken, dat zie je dan wel eens bij Ban de Bom. Dat omgekeerde kruis is dat. Ja. Ik heb me nooit begrepen dat de mensen dat Ban de Bom teken broeken, want het is een zuiver SS teken is het. En daar lopen ze nou maar op een rij voor die Ban de Bom actie. Ja. Het is onbegrijpelijk. Ja. Wanneer dat een SS'er begroeven wordt, dan zie je op zijn overlijdensadvertenties dat teken, maar op zijn graf staat ook dat teken. En nou pronken ze er weer mij voor dat Ban de Bom teken. Dat is voor mij onbegrijpelijk. Ja, waarom naar de NSB? Waarom naar de NSB? Met name het deel en het beeld bejaarden tot de kring Westergo. Die is die onder leiding van de man Gerbert de Jong, hier uit Bitchem. Elke kring weer verdeeld in een aantal groepen. Elke groep weer verdeeld in lietsere stukken. Dat weer een buurt of een wiek. En een wiek die weer verdeeld in lietsere stukken een blok. Als het goed weer, dan besteed een blok uit ongeveer 10 à 12 personen. De blokleider moest zijn leden echt persoonlijk kennen. Het hart van de beweging, dat weer eigenlijk de groep. De groep, dat weer eigenlijk de werkeenheid van de beweging. Die organiseerde ik alles. En de NSB-termen luiden het weer de leidster, de krachtbron der volksgemeenschap. Alleen is hier vooral voor deze hele hiërarchische opzet, hier ze natuurlijk lang niet alle het kader dat ontbruts. Ja. Even naar de ideeën van de NSB. Ze willen wat versluieren, maar als je er doorheen prikt, duidelijk denk ik. Mag ik het zo zeggen? Nou, dat is wel moeilijk. Vind je het net dat hun hele reclame psychologisch, pedagogisch, meesterlijk van opzet weer? Een sprekend voorbeeld is bijvoorbeeld het boek van Johanna Harer, Moeder vertel me eens over Adolf Hitler. Ik heb het voorlezen in groep 8 op Squale, gedeeltelijk natuurlijk. Dat wie een boek dus uit de oorlog zien. Maar het boeide de band nog zo, of wie het een modern, spannend jongensboek. Ja. Je moest er wel goed doorheen prikken, maar het weer wel geraffineerd van opzet. Ja, dat weer dus een teken van die mensen. Geraffineerd, dat houdt al in dat het net altijd zuiver weer, als we in het geraffineerd werden. Inderdaad, maar je moet wel van goede huizen wijzen om dit alle keer te onderskiën. Ja. Dat blijkt ook wel. Het weer net alleen de arbeidende bevolking die het lid weer van de NSB. Er weer ook zeer vooraanstaande figuren, intellectueel lid van de NSB. Ja, en als je zo naar de statistiek, dan zie je dat een protte mensen in het midden staan en boeren lid worden van de NSB. Zeker dat. Want ja, het is het geroepmaatje van een crisis in land. Nederland ziet het in een crisis. Ja. De mensen verwachten er nogal wat van. Hè? Zeker als je praat over die middenstanders, zeker als je praat over de boeren. Die zeggen, waar we nou hebben is niks. Het wordt beter. Dat is ook zo. We moeten net vergeten natuurlijk dat aan de oorlog vooral de crisis stiet. Ja. En het wordt crisis, zei het al genoeg. Ik weet dat mijn heid bijvoorbeeld thuis kwam in de 30er jaren, maar een Rijksdaalder in een week. En dan moest dus zijn van Libië. Ja. En die had krek een huis gekocht. Nou, gaan er dan maar om staan. Precies, en daar maken zij heel handig beroep van. En ik kan me het voorstellen. Ja. Wanneer het jou de motivatie van deze mensen kennen en met deze mensen praten, dan kan ik mij voorstellen dat men dan uiteindelijk zijn heil zoekt bij de NSB, want men stiert toch bij de reactie in de morgen. En denk er goed dan ook het politieke bewind van uw regering weer zodanig. Nou, daar heb je ook nog wel eens over te praten. Dat is ook niet altijd positief. In elk geval heel zinnig beleerd, hè? Jazeker, en wat betreft de houding ten opzichte van de werkgeleerden die naar Duitsland gestuurd waren. En daar raakten ze in kennis met het nationaal socialisme de wiegewerkeleerders. Nee, precies. Kan ik me voorstellen dat ze stappen naar de NSB. Goed, gaan we naar die NSB-tijd. Je hebben uitlijn hoe het organiseerd wie strikt hiërarchisch, helemaal van de top naar beneden strikt georganiseerd. De aanhang van de NSB. Sjoen in uw gemeente, het beeld met name de deel. Kun je daar iets van zeggen?
Ja, in 1935 stemden er in het beeld 243 personen op NSB. Voor mijn name deel waren dat 143 stemmen. Dan zakt het in zo'n 30 is het voor het beeld 101 en voor mijn name deel 104. Dus je dus een sterkere daling in het beeld aan. In 39 is in het beeld 93 en in mijn name deel is het 92 stemmen. Nou maar we vanzelf net weten dat we een stemmen, dat we een geen leden. Geen leden, nee, duidelijk. Het ledental lijkt natuurlijk beduidend minder. Alleen dan ga je dan weer zeggen naar het aantal gearresteerden, dat er dus op 16 en met name 17 april arresteerd is, 18 april ook nog, 19 april, 44. Ja. Dan is het getal wat momenteel bij mij bekend is, voor mijn name deel 149. En voor het beeld is dat 105. Dan maar we wel bedenken dat er ook een aantal evacuees bij zitten die doen destijds uit Limburg in de oordepatten van ons land dus terug te komen binnen. Ja, had je het landelijk bezoeken, dan hier is een aanhang in de grote sterren. Zie je net een geweldige aanhang in Zuid-Limburg. Ja. En zie je een behoorlijke aanhang in eerst Greens. En dat had dan, denk ik, van alles te maken, maar die Greensgebieden, dat ze in de kunde wie een maar zaken zat die in Duitsland spelen, hè? Ik weet net, dat wordt wel eens vaker zijn, maar je via de Drenthe. Drenthe hier ook een sterke aanhang. Drenthe hier ook een sterke aanhang. Wat Friesland betreft is het een stellingwerven. Maar ook heel merkwaardig als je het over Friesland bezoeken, dan weer bijvoorbeeld Dokkum, Frenscher, Sneek, dat wie een huddekernen met een groot aantal. En als je dan zegt naar Dokkum en naar Sneek, dat wie in de oorlog rechtse plakken, kerkelijke plakken, dan vraag je jou, hoe kan dat? Ja. Nou, maar ik wil zeggen dat de leden over het algemeen niet kerkelijk gericht werden, maar dat weer toch centra met een sterke NSB, Frenscherek, hier in een vlakbij omgeving. Ja. Als je zoekt naar het beeld, die krijgt dus in 1934 krijgt die 4,6% Ja. van de stem. Ja. Dat zit correct onder het landelijke gemiddelde. En daarvan is wel zijn van ja, het beeld wie in die tijd echt nog behoorlijk onkerkelijk. Dat had er iets mee te doen. Deel jou die mening? Ja. Ik heb van 8 karspelen een nauwkeurige inventarisatie maken, omdat wij alle leden de boppenwetter kregen hebben. Ook wat betreft hun geloof, hun kerkelijke richting. En dan blijkt voor 8 karspelen ook inderdaad dat het mijn naam de boekenkerkelijke wien dit hier lid van wien. Uiteraard wien er ook een aantal kerkelijke lid van de NSB. Maar wanneer je dan de kerkelijke richting van deze mensen uitziet, je denkt erom, ik ben nou oer 8 karspelen bezig, dan wien dat de randfiguren van de kerken. Daar wien meerdere bij, ongeveer de helft, die wien nou lidmaat west van verschillende kerkgenootschappen. Dus dat wien echte zoekende geesten. En als je dan de persoon echt weer kennen, ik ken ze dus persoonlijk echt, voor zover dat ze nou leven, dan zie je ook, ja, dit binnen de ziekende geesten, die twijfel je. En die zochten hier hun heil echt bij de NSB. Wie de brood NSB is echt. Ja, want je zorgt dat omheen rent op het moment dat die oorlog uitbreekt. Ja. In Duitsland je binnenkomen. Hè? Inderdaad. Dan stijgt dat geweldig. Ja. Goed, je hebben de organisatie dat zetten. We hebben wat getallen neemt van hoe het hier in de gemeente lijkt. Zo'n organisatie stiert in val verzeld met de mensen, want die vieren het uit. Maar die mensen krijgen de inwoners van onze gemeente te maken. We hebben wat reacties op achter elkaar zetten over mensen die het met die NSB'ers in aanraking geweest hebben en hoe ze daar op dit stuit nog goed denken. Het was zo, de NSB'ers, het waren mensen die dachten, nou, wij kennen de Hardenstaat die komt. Als Duitsland door de oorlog wint, dan krijgen we de Hardenstaat. En dat gaf, dat gaf een hoop onrust. Gaf dat in het dorp ook weer. Want komt dat is zo, er is niks minder als dat de ene en de ander niet vertrouwt. Want als ze dat nou doen zouden, weet je niet, maar daar zijn nou, ze kunnen ook verklikker weten. Dat ze me aangeven. Dus dat was wel een kwestie van dat een gebrokenheid in het dorp opleverde. Van de mensen onderling. Omdat je zei, nou wie is net te vertrouwen en wie niet meer. Persoonlijk, dan sta ik altijd naar het standpunt dat het misweest is. Dat ze fraudeerd hebben. Maar ik kan het wel vergeven. Alleen maar nare herinneringen naar zover dat wij er aan metmaakt hebben, maar dat zeg ik alweer. Wij, die mensen, die goede NSB'ers, had je niks van te duchten. Maar het waren later wel vooral die romslam die eromheen kwam. Die zagen dat ook.
hier is straks wat voor ons te verdienen, want hij ging erom. En dat waren dan de NSB'ers die je niet vertrouwen kon. En daar zaten dan die verraders bij. Goeie NSB'ers? Ja, die hadden we gelukkig hier ook een paar. Die heb ik noemen, dat waren overtuigde NSB'ers. Maar die later, die jongens die erbij komen binnen, omdat ze dachten, oh hier wat voor ons te halen. En hij had er toeleid op een verraderij, zullen we maar zeggen. En dan niet te vergeten, dat hoort er nog niet bij, maar de bonnenhandel, dat was ook vanzelf een hele belangrijke geschiedenis voor een hoop. De mensen die hebben daar gewoon een bonnenhandel opzet en daar verdienen ze kapitalen met, want ze komen er alle kanten met uit. Als je nou aan die NSB weer omdenken, wat denk je dan? Aan die meisken en aan. Ben je dan nog lelijk? Nee, dat toch niet. Omdat dat kom weer hier op hetzelfde verhaal, maar dat die gunstige gevallen die ik nou naar in het hoofd heb. Dat die mensen die met praten konden. Die anderen, daar moet je beter maar nooit over praten. Die bijlopers en die dat dan om te doen waren om een boel in het hobbel te jagen en te profiteren van andermans ongelukken. Dat waren de broederlingen. Het hoort nog wat mal misschien, maar dat waren wel zo. Nou, daar werk ik mijn bootje omheen om. En dan ook net dat de NSB hier in deze dorpen zo'n soort dingen ha. Maar ja, ze en ik gewoon die sympatheren wel wat mij hadden. En ik denk dat ik net zulke beesten wien. Maar dat ze nou in deze dorpen zo'n soort onbracht had, dat leeuw ik al ik net. Want ik ken een vrouw, dat is een leuke vrouw. En ik weet ook net hoe dat in een gezin weer. Hè? Dat hele gezin NSB weer als het huid alleen in NSB weer. Dan gewoon hier in de grote been. En ja, als ze net aan je naasten kwam, dan ook dat je dat ik wel weer wat vergeten. En dan heb ik als jij zo, dat is dan ik nou voor jou. Oh, goed en verkeerde. Maar bij u in het dorp winnen ze net. Ze wel een sympathisant west hebben, maar net verkeerde. Wij hoeven net benauwd te wezen in het dorp net van NSB. Er is een deel natuurlijk dat veel aanverraden zijn. Aha, daar kan ik net genadig over wezen. Wij noemen de groenste wind net zijn NSB-achtig. Maar verder, ik ren net mijn hart en wrak en Saron. Nou, net ook een mooie. Want dat is verschrikkelijk. Als je dan trouw je eigen volk verreden worden kan, hè? Net dat wij voor het gelukkig net. Maar mijn man die hier een huis wist, zijn ze dan. Dat weer dan een papier. En dan hoorde hij net naar Duitsland, hè? Hij weer bij de voedselvoorziening zat hier. Ja, dat weer direct, maar toen werd ik wel, toen kwam er op een keer, en dat hier hij altijd bij hem, want ze houden hem wel aan. En toen kwam er op het keer een vent, dat weer een Hollander, maar hier had zo trouwd weer hem net mijn vaam, hier was, die koe ik wel goed, maar die weer net vergoed aan de verkeerde kant. Toen kwam die een keer bij huis en die vleeg knekt in de hoes op en zat de Duitsers ook in, want die raad met het volk bij de deur. Maar zei ik, en ik zei, wat nou? Ja, dan had je een papiertje van je man en dan moest er even tegen zijn mijn man er net. En ik zei, wat papiertje is dat? Nou, daar krijgt er vrijstelling van om naar Duitsland. Ik zei, dat hoort er net van je en dat had er al lang. Nou zeggen mijn man al aan. Hij zei, wij hadden dat wel. Ik zei, dat kan jou niks schelen. Maar ik zei, hij had het. En ik zei, hij hoeft net naar Duitsland. Dat ik zei, geef maar rustig weer voort. Nou, dat vaak komen was er wat. Die ben weer aangezet. Toen zei hij, dat is net zeden, man. Ik zei, wat ik dan zei, man? Ik zei, ik word het papier van die vent net aan. Nee, nou, die koerde even mee voort. Ze zeiden dan altijd, je moet het wel vergeten en je moet ze wel verjaan, maar ik verjouw het net. En die meesten die nou wien ze alle keer net verkeerd dat ze je verrieden zo'n. Ja, dat wil ik er wel bij zeggen. Dus ik wel,
goeie, en jullie mensen die dachten, dit maar wij hebben, dit is een redding, want het weer jarenmoord in die 30er jaren. Nou, dat weet wel ik wel, ook al mijn jaren dat het weer. Nou kregen ze werk en zo, maar zat die Hitler daar omraasd en tegen. Nou, ik zou zeggen, dat kon je nooit gevoel voor krijgen om daar maar in zee te gaan. Nou ja, zo ook weer in de dag zelf. Dit is net 40, aflevering 9. We praten hier over de NSB. We doen dat in de studio met Jasper Keizer, een oud bilkert die het nou in Boetenpost wint. We doen hier een beroep op Jimme Harkes, naar net 40. We vregen hem om te reageren op het onderwerp waar wij het doen over hebben. Jim gedachten over de NSB en de mensen die het lid zijn van die organisatie. Meningen, ervarings, vragen misschien. We begrijpen wel dat het misschien net taf valt om de telefoon te pakken, maar we vregen hem toch maar klam om te reageren. Net verjitten is benamelijk echt bedoeld om een wichtig stukje skiernis te rotten aan onder de mensen die oorlog net meemaken hebben. En in dat opzicht is Jim reactie jong van belang. Die reacties kunnen, als je hem dat willen, anoniem wijzen. De telefoonnummers werd je hem op reageren kunnen binnen 051 84 12 89 13 48 16 29 en 17 14. Voor de duidelijkheid, je zit er net direct in de uitsturing aan je Skelly. Uw regisseur Jaantje Olijns, maar neemt de telefoon aan en dan kom je hem in de uitsturing. Nog een keer de nummers 051 84 12 89 13 48 16 29 en 17 14. Die nemen we straks nog wel een keer. Wij wachten op je reacties en wij doen dat nog even met Jasper Keizer. Die krijgt hebben we een trosnede van gewone burgers uit die tijd die het even weer ronddenken. Wil je erop reageren? Ik vond, zat de eerste daarop reageren, die sloeg de speaker op de kop. De een vertrouwt de oren net. Er werd ook sprutsen over goede NSB'ers en slechte NSB'ers. Dat onderscheid kon jou in de oorlogstijd heel moeilijk meidje. Ik weet wel, wij waren thuis ook in de buurt van Ian. Het bleek een hele goeie te wezen, maar dat bleek na de oorlog. Ze hadden toen het etiket verkeerd. En die schifting die kwam pas na de oorlog dat je oordelen kon, nou die wie ook werkelijk goed. Er werd ook even opmerken, in uw dwarpen hebben ze net zo volle dienen. Nou verjeet dat maar. Er binnen in de meeste dwarpen wie het verrieën grut. En dat wil net zeggen dat ze regelrecht naar de Duitsers stapten, maar talloze briefjes binnen de bezwargen werd opstieren, pak die of daar zit een onderduiker of daar zit een radio. Ik denk bijvoorbeeld even aan de beide razzia's die ter west hebben aan de Oudebaldiek en aan de Nijenbaldiek. Een van deze beide razzia's, daar werd onder andere ook dominee Baas, predikant aan Oudebaldiek bij opgenomen. Beide razzia's wien het gevolg van verrieën. De dader van dit verrieën winnen destijds in zijn tannen. We nemen ook geen naam, daar gaat het net om. Maar het werd duidelijk een kwestie van verrieën. Van een NSB'er dus? Van een NSB'er. Ja. En daar waren 2 NSB'ers bij betrokken. Eén daarvan hier vlak voordat de razzia plakvoen bij deze streek langs west en wist ik precies wat de onderdoeken zitten. Dat ze net kregen, dat is een noordpunt natuurlijk, want men naait uit. Er wie ook een bij die zit kennelijk bij de ondergrondse. Die maken de opmerking bij ons in het dorp waren ze niet. Ik heb geen haat, geen wrok. Die opmerking kom ik van ex-verzetsmensen een hele protestje. En ik heb er bewondering voor. Want deze mensen, dat wie regelrechte tegenpool van deze foute mensen. En het is mijn ervaring, ook met een boek waar ik over het verzet schreeuwen heb, dat die mensen van het verzet over het algemeen geen wrok koesteren in deze NSB'ers. Maar de tweede generatie vaak des te erger. En dat kan ik me ergens net begrijpen. Want het is een kwestie wat de eerste ex zei wel vergeven. Maar niet vergeten. Dat maakt er achterom. Net vergeten. Precies, er zit een les in. Ja. En daar mag we de eigen verriep mee. En we moeten nooit vergeten dat het verrieën grut wie.
Men wist vaak ook net in het eigen dorp wie bij de NSB of bij de foute kant bejedde. Je hebt ook verschillende soorten NSB's natuurlijk. De motivatie lag niet altijd gelijk. Nee. Maar het merkwaardige is, ik ben wel in het Warpen West op zoek naar bepaalde figuren, dat men daar gewoon niet eens wist dat die bij de NSB West wien. Nee, precies. En die ben weer op, dat is je, maar ze ben toch oppakt op 16 april 45. Ze ben ook vaak oppakt, terug verzetsleden nu door het Warpenwijk. Dat roen niet altijd gelijk op. Hele wonderlijke situaties heeft zich er afspelen. Ja. Jouw mening is dus echt duidelijk. Wolf voor jou en net vergeten? Zeker Wolf, ja, natuurlijk. Zeker dat. Maar net vergeten. Nee. Want, denk er goed aan, wanneer er weer eens een bezetting komt, collaborateurs ben er altijd. Ja. Een collaborateur is inherent aan een bezetting. Maar dan kan ik me toch voorstellen, dat als je nou als persoon er mooi van dwaan hebben, dan kun je toch, kan je me voorstellen zeggen, ja, ik ken het net van Jan. Want mijn broer, mijn zuster, mijn omke, mijn paken, bent er dat voor je oppakt. Ik bedoel, dat kun je dan net van Jan gewoon. Ik heb mij een vrouw praat, daar hier ze de heid oppakt, die is in een Duits concentratiekamp omgekomen. Een broer is deersketten toen bij dat tumult vlak na de bevrijding daar in Amsterdam op dat plein daar. Een orenbroer is echt naar de Duitsers vermoorden. Ook trofferieën. Eigenlijk alle treien zijn trofferieën gevangen genomen en daar terug om het leven komen. Ja. Deze vrouw koos van harte verjaan. Ja. Ik heb een telefonische reactie. Dacht ik, als ik even naar de andere kant van het glas zag. Een anonieme reactie, denk ik, van een mevrouw. Nee, die moet nog even bellen, zeg ik nou. Die had gebeld en die zoon mij waarom Berry. Goed, nog even wat oors. We nemen geen namen hier. Maar er zijn een paar mensen van, ja, uit de Ipenbieren steken blikken docht, dat ze dus bij die NSB weer. Een van die mensen is de burgemeester. De burgemeester die hier, kreeg een jongen die 40 is opvallen van burgemeester Torensma, sinds die had. Ja. Dat wie Gerben de Jong. Ja. Een veronsteend man binnen die NSB, een actief man eigenlijk. Werd hij in de organisatie van de NSB bemoeide, begon dat te bloeien. Een heel actief man dus. Zeker. Dat wie de Jong. Gerben de Jong. Gerben de Jong uit Bitchem. Hij ziet op een kop in de heren in het NSB-werk, kun je wat zeggen. Hij is ook een zeer gevraagd spreker op allerlei samenkomsten. Net alleen van de zuivere NSB, maar ook bij de mantelorganisaties. Hij wie riedsman bij de Nederlandse Landstand. Hij wie lid van de Raad van Bestuur voor Friesland. Hij wie plaatsvervangend gemachtigde voor de Gauw Friesland van de Landstand. Hij het even burgemeester was dus in Menamerdeel. Hij wie plattelandspropaganda-adviseur voor de kring Ljouwert. Hij wie lid van de NVD, de Nederlandse Volksdienst dus. En hij wie lid van de Germaanse SS. Ja. Dus je kan rustig zeggen, dit wie een zwier jongen. Ja, wie er nou van, Saman, ben daar nou concrete daden van bekend van? Zei ja, hier, ja, trots in functie verzels. Maar hij zei van ja, dat en dat had er verred, dat en dat is in invloed West. Nee. Nee, hè? Nee. Zijn invloed is wat oors als verred verzels. Ja, dat is duidelijk. Zijn invloed is groot West. Het weer een gevraagd spreker. En hij kwam ook recht voor zijn overtuiging uit. Ja. Hij was overtuigd nationaal socialist. Daar hier er ook het terugtaffen zelfs. Maar daardoor had hij wel van wervende invloed West. Dat weer de bedoeling ook. Josijn Krekal, daar kreeg Westergo, stier onder zijn leiding. En hij weer een goede leider. Ja. Beslist weer. Goed, dan roep ik nog de mensen op om te reageren. We praten hier dus over de NSB. Wij willen het graag van je weten. Reacties op NSB, op de NSB'ers, meningen, ervarings. Ik dat heel graag. Maar misschien ook vragen aan de heer Keizer. Misschien dat er zijn baan wil je kennen. Jouw telefoonnummers hebben we van je hier staan. 05484, 1289, 1348, 1629 en 1714. Ik zei de nummers straks nog wel een keer. Ik gaf aan de telefoon een mevrouw die liever anoniem blijven wil. Goeioen. Goeioen. Dat is meneer. Ja, je hoeft je naam net ook een vrouwelijke stem heb. Nee, eerst hier een mevrouw, maar dat is net goed. Wij zullen jouw naam dus net nemen. Je wil reageren op uitsturing. Ja, ik wil graag even reageren op uitsturing, omdat ik gehoord heb dat er een goede NSB is en er een verkeerde NSB is. Daar heb ik eigenlijk nog net zo'n groot soort van gehoord. Ik wil wel even uw ervaring even meedelen. Ja, ga je gang.
Ik weet nog bij dat hij ooit een keer uit de boorden kwam. Hij zei, nou is ik wat. Nou het die en die, dat weer dan bekend NSB'er buurtbedrijf, die had me aangehouden. Hij zei, nou kom ik morgen jongen even bij die. En dan sla ik maar de bielen, die radio van die even in alle gruzelementen. Want hij wist dat wij hem naar in. We hem net inleveren, terwijl dat wel moest natuurlijk. Dus hij zei, als je even maar de bielen bij me komt om de radio in te slaan, dan slaan ik tijd maar mijn eigen bielen de kop in. Ja. Dat heb je wel een beetje cru zijn. Ja. Maar het geval weer dat wij de oren medisch, een mooi soortje van die zwarte landwachters op de heem in, en die kwamen even om een radio op de helling. Toen wie daar had man zag ogen, die zei die man om het huis in de struinen, die ging naar het hak en die zette hem op een oud wijn, met wat oude zekken erover, en die ried hem het laan op, met een oud hinder. En ze hebben hem nooit gevonden, want ze bent laan uitgegaan, want hij is 1,50 meter het laan in. Ik wil maar zeggen, dat weer wel een crustatie van een NSB'er. Ja, precies. Dus ze winnen net alle gelijke goed. Je zijn ze krijgt van, ja, goeie NSB, daar heb ik nog nooit van jet. Heb ik dat goed begrepen? Nee, dat ben ik. Ik heer een heprot bij hem in de uitzending. Zei ja, er winnen een heel soort goeie NSB. Er winnen inderdaad wel NSB die het wel goed winnen. Ja. Alhoewel had ik het nooit van Jan ken in het laatst van de oorlog en in het midden van de oorlog. Toen wisten die NSB het lieke goed als wij dat ze alle Joden ophalen en dat die eier vergast waren. Ja. Als je dat weten en je blijft dan nog lid van zijn beweging. Nou, je stelt al je eigen conclusie maar. Ja, precies. Ja, dan kun je net zeggen. Nou? Ja, je wil hiermee zeggen, dan kun je net zeggen, wie hebben het niet gewoest, hè? We hebben het niet gewoest, ja zeker. Ja. Nou, Ja. we zijn een keer oppakt. Alle auto in het Petut, eerst naar Sint-Anna 3 dagen en doen maar de wijn van Bilsma maar naar de hies ervoor. Moesten we gewoon betalen, hoor, moesten we rennen al. We moesten gewoon betalen, konden we maar de veewijn van Bilsma, oude Bilsma in Huid, oude Johannes. Ja. Konden we al uit. Dan waren we Franco, voor die gewonnen waren we in uitgebracht in het huis van bewaring. Daar hebben we een week eens wat zitten, door wat verhoord bij Gruntman, wel bekend bij hem, ik wil denken. Ja. Daar is hij hier. Ja. Die een beruchte, hè? Een hele beruchte. Ik zou hem nog van mij. Ik ben maar 18 hier, maar hij steekt zijn vinger uit. Hij zei, du wijst het. Ik zei, ik weet het niet, meneer. Ik weet het beslist niet. Huh? Hij vertelde u ervan dat wij wisten dat Frommerske, dat je de oorskatten is bedwijn, wat nou dat gedenkteken staat. Ja. Dat wij wel wisten wie dat niet in hier. Ik ben maar 18. Ik wist het, ik wie het. Kan ik nog eens zeggen. Ik wist het, ik wie het. Hij zei, de wijst het. Ik zei, weet het niet, meneer. Toen zeg ik zo eventjes, toen had die man daar een brief gelezen, dat we mijn pad lees krijgen. Dat hien ze hem stuurt, of oorrecht, of dat of dat. Maar dat we dus verred door de ene door. Ja. Nou? Duidelijk voor je dus. Duidelijk voor je. Ja. Ja, het je nou... Dus er weer wol voor je. Ja, duidelijk. Dat ja. moet ik maar even Ja, dat wordt door dit verhaal duidelijk. Nou. Ja. Ik wil je danken voor je reactie. Nog hier een vraag. Wol voor jou net verjitten? Dat is ook wat Joost zei? Maar vind je het nooit waard? Nee. En voor jou? Maar, er zijn heel soort mensen die ik het wel voor jou. Ja. Wel voor jou, maar ik ben ik wel niet het net voor jou. Hè? Nee, dat is Die duidelijk. ben er ook bij. Ja, snap ik. Duidelijk. Mag ik jou Maar hij wel. Ja, oké. Mag ik jou dankzij voor de reactie? Ja, graag in. Ontjen. Ontjen. Dag Jer. Dag Jer. 051 84 12 89 13 48 16 29 en Sontje 14. Dat binnen de telefoonnummers wat je dus Joen op bereiken kennen om een reactie te aan op het onderwerp waar we het Joen oor hebben. De NSB en de NSB'ers. Meningen, ervarings, misschien vragen. Aan de telefoon op een meneer die het verder anoniem blijven wil. Goeie Joen. Ja, goeie Joen. Ja, ik heb hier weten waar ik ben, hè? Ja, ja. Dat is duidelijk. Maar ik Ja. wil het net zeggen. Nee. Jouw reactie graag. Nou, mijn reactie is dit. Je het vergeten nooit. En dat moet goed onderstrepen worden. 3 keer, misschien wel 20 keer. Dat we daarom denken maar. Want Ja. we zitten onder het burgervragen dat we samen weer in dezelfde situatie te lonen komen. Geen heb je naar Duitsland gegaan. Want zo is toen ik begon.
Maar het is wat ik zei, hoe dat weer mijn keizer ingezet is, eigenlijk heb ik het daarover praktiseren zien als een verlengde van de crisisjaren. En dat er mensen weer niet dachten, nou krijg je het beter. Nou, want het weer jaren worden. En dan is dat zo, nou dan komen die beloften en er kwam meer werk en men verdienen meer. En het is altijd dan zo, als het om die God met ons draait, dan is er altijd dan is er wel vol te vinden. Ja. En zo dat verkeerd denken, je wist nooit wij ont daar weer. Het is, ik ken je dat wel zeggen, het is, wij hebben dat beleefd, dat mijn eigen schoonheid landwachter weer. Dus je begrepen wel in welke perikel wij zitten. Dat hoe voorzichtig we wezen moesten, maar we wenden ook naar tegen bijna. Ja. Dus die had, dat had blikken die had 3,5 jaar had hij naar zitten. Had hij naar, in de gevangenis en daar in Steenwijk en zou zitten, dat hij zijn strafuitzending moest. Ja. Maar zo, dan is het wel zo, dat zei ze, nou ik maak voor Jan. Nou maten wij dat ik bedoel, maar dat is als, ik neem mij christen en dan moet ik voor Jan kennen. Al hoe groot dat het is. Maar het is wel zo dat je ook doet vanzelf leven nou met angst en beven soms in het hart nou. Ja. Want komt ik heb dat wel horen dat ik wil zeggen mijn vrouw dat ik wel denk die het net mochten. En dat ik zei mijn vrouw zei hoe zou het nou komen? Had hij het nou wist, zou het dan ik trouw aan. Nou zo zei ik denk het net. Ik denk het net. Ik heb ook nooit wat murk aan wat we hier had. Ze weer in de regel dan ik al net in eigen dorp onderwoon. Maar voor die woorden, het is altijd zo moeilijk. Ja. Ik bedoel maar, want je kennen op een gegeven moment dan ken je je eigen soms makkelijker voor je dan je een oordeel. Ja, ja, dat doe ik. Maar voor jou is het een hele speciale situatie, want je schoonheid weer dus NSB'er. Ja, vol bloed. Ja, en jou weer het bepaald net. Nee. Hoe heb je daar mee omgaan kunnen? Nou, wij hebben nou feitelijk weinig contact en weinig konden we daarover praten. Daar kwam ik naar bij, maar daar kwam ik naar bij. Hij wie van het tweede keer trouwd en die zoon wie ik niet in huis, die er echt niks van hem moest. Maar dat je altijd, dat het toch weer ter tafel kwam. Ja. Dat het onrust en onvrede in de familie ook. Hè? Ja, dat lijkt me heel erg, ja. Ja, dat is slim. Ik bedoel me, dat is, ik zei dan, daarom had mijn vrouw altijd zijn de oorlog gehad voor u achter en heel hier door. Precies. Hè? Ja. En dat is natuurlijk, dat is net zo eenvoudig. Nee. Dat zijn dingen die draaien je hele leven mee. Maar toch gaan we op een gegeven moment zijn huid, wij voor jou het. Hè? Wie dat hij nou nooit plein zijn had nou, ik ben misbest. Nee. Hij had wel zijn weer verleden. Ja, ja. Maar net, nou wij zijn totaal misbest. Nee. Hij om dat achteraf kweer aan. Wat je Hij om dat achteraf kweer aan, dat je zei van ja, nou weten we wat de organisatie, we weten we de mensen verstien. Ja. Nou kun je toch wel zeggen van ja, het had net goed geweest. Nee. Maar dat had er dus net in. Dat had er net in. Nee. Hij hem dat kwalijk nam? Nou, dat had ik hem kwalijk nam, ja. Ja. Dat vond ik dat ik zag. Nou, we kennen nog ruidelijk weer bij miswijs. Maar zo, dat zie je door de omstandigheden kwam dat weer hij hier vaak op de werking en zo wat en nou dan weer het altijd aan, nou je moest wat besmoest worden en daar wat besmoest. Hè? Oneerlijke praktijken. Ja. Die hier een soort mooi maken. En dan kunnen wij dan ergens, daar kennen we de bezemstory, die riep je wel. Ja. Ja. Hè? Ja. Dat het is, het is hoe hij er gaat zien, ideaal wie je, maar het beginsel van NSB weet ik net. Maar in ieder geval, nou ben wij zo'n bord dat wij echt eens wat van u zouden bieden kennen. Ja. Ja, hij roen in pakkie en en een geweer op het eigen, nou. Je hebt het idee dat jou als familie, je vrouw als de dochter, erop onjongen werden? Ja. Wij zijn daar op onjongen. Ze zijn wel bij ons vader Ruud nog ongegaan, dus jong, dat hoe NSB is. Dat weer dan zijn mevrouw van Jespo, dat is speciaal, is dat voor u bedoeld is, versie. Ja, dat had serie, denk ik. Dat toch zeer. Dat toch zeer. Maar zo, het kwam ik, dat hoorde ik tot in, dat ik voorzichtig handelen en leven moest, nou. Ik heb op een gegeven moment hier schoffen die en dan bezocht ik trouw. En dat krantje. Ja. Maar, toen moest er wat geld komen.
Maar dan zei ik, nou, je mag er net over praten, je moet horen en dat trooi houden. Maar op een gegeven moment, nou ja, toen wist de hele streek werd ik bezorgen dat ik de krantjes hier, nou. Ja. En toen heb ik gezegd, nou ja, stoppen, ik ken het meer. Nee, nee. Want zeg ik, je wist nooit nou in hoeveel jitten dat het woltrooi, dat hij net verklapt. Nee. Hè? En toen kwam er ook naar bij dat door ik naar in omstandigheden zie dat ik een zwager hier. En die hier tekent voor de SS. Die wie in Duitsland, oppakt. En die hier tekenen voor de SS. Ja. Zo, dan kreeg ik het beter van eten en drinken, nou. Ja. En toen is hij vlucht. En toen had hij bij de grens is hij overkomen en toen is hij bij ons gekomen. En toen is hij bij ons verder die man onderdoek best. Dus toen moest ik dubbel voorzichtig wezen, nou. Ja. Hé? Ja, inderdaad. Want ja, dat is hier ze hem phone of oppakt. Dat hier mij de whole leg kost. Dat nou. hier jou de holocaust. En dat, maar het feit dat je als kwam bij de NSB, Ja, weer natuurlijk een levensgevaarlijke operatie. Dan zeg je, nou mag ik net de volle meer uithellen, nou. Nee. Hé? Tuurlijk, ik wil je dankzij voor je reactie. Ja, best. En ons Jan. Ja, dit is Gerrit van Tun. Geert van Tun, hè? Geert, hoe is het, jong? Ja, goed, maar ik ga wel je telefoontjes, dus ik Ja. moet jou nog even Doe afbreken. maar al. Ik vertel je later nog eens een keer hoe het bij mij is. Beste. Ja, bedankt voor jouw reactie. Er gaan alle je telefoons hier. Wij leren ze even lezen. Wij leren ze net lezen, zeg ik nou. Goejoen, waar heb ik aan de telefoon? Dat woon jullie ook net zeggen? Wol. Het mooi anoniem, hè, dat weet je. Ben ik het? Ja, jou bent het. Ja, ik luister voor de radio en ik luister naar mezelf. Jij luistert nou naar jezelf, ja. Nee, maar het is klaar. Ja. Nou, ik wil graag even vertellen. In de oorlog toen u zei die geen licentjes in, toen ik onder andere hier de man klompen te keer. En de klompenkoopman, die kwam van de oorlog al bij je zei. En toen zei die man, hij zei, die wie echt socialist, echt van Duitsland, zou ik maar zeggen. En wie hij overtuigend wie die man. Hij zei, die ben je van je, maar hij zei, die moet schilk als ik groot ben en dan moet ze naar Duitsland naar. Daar is de toekomst van je. En dat meende die man overtuigend. Ja. En toen weer dat een speltje jaar toen in de oorlog, toen zei hij dat er ik verkeerde mensen bij kwamen. En toen had hij hem al helemaal zo'n beetje afzonderen. Of de mensen, maar hij had hem heel weinig meer met de politiek bemoeid. Dat, ja, er waren inderdaad ik verkeerde bij, maar samen weer er ik bij. En dus had die koers hem zeggen wat er woer. En die man had zijn huid van wat er woer. Ze wist precies wat ze ongeveer heen. Maar hij had er nooit één keer op gezet om te vreden of dingen te. Dat kwam al helemaal net in die man op. Nee. En ja, toen na de oorlog, ik weer toen bij de voedselvoorziening, weer was ik zo'n man voor. Bij de garenkeuken werkte ik toen. Maar toen zeggen wij op een gegeven moment een man rennen die hier zijn eigen maken NBS-bonnen om. Zeggen wij direct. Later heb ik ben ik die man als ik getroffen. En nou, en dat was een van die man die zeer gevaarlijk was. Maar die man, die klompenkoopman, dat was echt een punt uit die man, uit zijn hart. Ja, je bent overtuigend of net. En dat is in geloof of niet geloof, dat maakt het niet uit. Nee. Het was gewoon zuiver een kwestie van, die man die meende dat van het dat wij daar toen heen moesten. Dat wil ik eigenlijk even vertellen. Ja, ik wil je hartelijk dankzij voor je reactie. Ja. En ons Jan. Graag gedaan. Goed, het is een minuut of 8 voor zo'n. Dit is net via de aflevering Jongen. We praten, je hebben het jaren kennen over de NSB'ers. Bij mij in de studio zit nog heel tijd Jasper Keizer. Praten we straks maar verder. We willen ook zo graag dat je hem ook reageren. Op de telefoonnummers 05184 1289 1348 1629 en Sontjen 14. Mijn meningen, ervaringen, vragen misschien. We zullen proberen die oude beantwoorden kennen. Vooral ervarings en wat we echt graag willen willen is, hoe denk je hem er nou over? Vroeger ging je het wel met NSB'ers. Is je mening verloren? Of denk je nog heel tijd hetzelfde over NSB'ers en de mensen die je als NSB'ers kent hebben? Denk je daar nog precies over als door 48 jaar of goed 44 jaar? Bel je dus terug op de telefoonnummers 05184 1289 1348 1629 en 1614. Ik vertel je er al even bij dat dit programma langer wordt zal als zo'n oren en dat programma Hans & Co. voor jong komt te vervallen.
Het is 4 minuten voor zo'n. Dit is aflevering Jochen van Net Verjeten. Wij praten hier over de NSB, NSB'ers. Wij doen dat met Jasper Keizer. Vroeger uit Santana, arbeidiek onder Santana, nou in Boetenpost. Hebben we een vraag voor jou gekregen, Keizer. Daar komen we straks even op waarom. Maar wij in binnen van ons bent om deze tijd een gedicht te krijgen. Het is een bijzonder gedicht. Het is een anoniem gedicht. Ja, dit nogal op emotionele wijze uitering jouwt aan hoe de dichter of dichter oorstiet in de NSB. Lietse grauwe boevenlieder, de gewone volksverrieder, zee en moenesteen suet. Slaafske, poepske, heila ropper, zwart Germaantje, Harry Skopper. Waar ken Anton Mussert net? Holle toene, erzaatsmantje, goed betellen moffrawantje, kwanseler in valse munt, Judas stoeter, moffe wijntje, boegend orel poorten fijntje, skimmelige snagesmunt. Als net op het Thomas zoegen, als de hege bjem boegen en het hennep vlochten wordt. Als het huishemmeljen weer vrij is, wit dan dat 10 kop erbij is, stjonkend smarge naasje mut. Een gedicht dat niks onduidelijkheid te wensen oerlid. Keizer, dat is het, hè? Dit jouwt het weer, denk ik, hoe mensen dat doen beleven. Het vertaalt de stemming zoals die met de bevrijding hier heerst in Friesland en in heel Nederland. Ja. Vol begrijpelijk toen. Ja, duidelijk. Ik zal nog even de telefoonnummers nemen waar je maar op reageren kunnen. 051 84, 12 89, 13 48, 16 29 en 17 14. Maar je meningen, ervaringen over de NSB en NSB'ers. We kregen eigenlijk een vraag terug van een luisteraar die zei van... Ja, Keizer, jou hebben een paar mensen geïnterviewd voor het boek wat je schreven hebben. Heb je inzicht in hoe het mensen die iets NSB'er wie daar nou over denken, hoe ze er nou waarom zeggen, is hun mening verloren? Kun je daar iets over zeggen? Ja, ik heb tientallen mensen langs geweest die het lid van de NSB West hebben, bij de SS, bij de NSKK en de orenmantelorganisaties dus, Oostboeren en neem ze maar op. Een van de vragen die het altijd bij waarom komt natuurlijk is hoe ze er joh te daar denken. Ja. Daar ben verscheidene onder die het zichzelf beklagen dat ze toen destijds die misstap begonnen hebben. Maar ik moet ook zeggen, daar ben ik nog verscheidene onder die er nog volledig achter staan. En die zeggen, ja jongens, het is mis met u gegaan, maar het principe is dat we toen huldigden, dat huldigen we nog. Ik heb het bijvoorbeeld bij mij maken dat ik bij INC het en dat wij hier over praten en dat ik hem daarna vreeg, dat er in een plotseling naast de stoel sprong, in een houding, de rug er gestrekt vooruit en dat declameerde nog eventjes op een felle toon het leidend beginsel van de NSB. Ja. Dat heb ik toch verschillende keren meemaken. Ja. Ik zei zo, er ben ik genoeg die het spijt hebben dat ze dat toen dienen hebben. Maar deze man, een van deze mensen, die zei, ik zeg me, je moet hier op rekken niet Keizer. Wij hebben een rede streep over de burg. En die heeft er nooit weer uit, die nemen wij. Mij het grijving. En de weer zo krijg je en die maken de opmerking, de oorlog het 8 in heel Iervaart uit dorp. Ja. Ik heb volle meer de opmerking, de oorlog wordt nog steeds terug. En dan heb ik mijn naam mij die been van deze ouders, dat zo krijg ik ook bij die vorige even naar voren kwam, dat ze kwam hij bij Landwachter weer. De been binnen de dupe ervan. En nou, ik denk van 95% van deze been leiden de joerte die nog onder. Kennen hun werk vaak net met wam, lezen er terug door spanning uit. Deze groep van lotgenoten zat men die neemt, die ben er slim aan te. Volle slimmer dan wij denken. Dus dat vind ik jammer. Ja. Die ouders namen zelf hun keuze. Wie en daar ook verantwoordelijk voor, maar die ben je net. En dat vind ik ook rieselijk jammer, dat is zeer tragisch. Ga je ooit praten met Ben van NSB? Ja, een hele protte. En dan moet ik zeggen, de meesten wat ik mee praat heb, die laaien op middelbare leeftijd al uit hun werk en komen hun werk daar terug net meer aan. En dat terug het verliezen wat hun ouderen hun oordien hebben. Ja. En dat vind ik tragisch, ontzettend tragisch. Ja, ik kan me voorstellen. Het feit dat mensen er nou nog zo over denken als door destijds, had je dat verrast? Ja. Ik dacht, tenminste het aantal dat er nog zo over denkt, dat heeft mij wel wat verrast. Ik dacht, ze zullen hun les wel leerd hebben.
Maar er zitten genoeg onder die het hun les net leert. Alleen ik geloof net dat we er bang voor hoeven te wijzen. Want als ze eens bij elkaar komen, dan ben dat reunistische samenkomsten. Ja. Maar heus net om uw maatschappij hoe die nog eens via die wegen te ondermijnen. Er is sprake van. 050 84 12 89 13 48 16 29 en 17 14. Dat binnen de nummers werd je hem op reageren kennen. Hele persoonlijke reacties. Het hoeft net wetenschappelijk onderbouwd te worden. Dus gewoon je eigen ervaringsmeningen over de NSB, de NSB'ers. Vragen misschien, lieken die correct kregen van de heer Keizer. Dat kan op die nummers 12 89 13 48 16 29 en 17 14. Alle jaar in mijn naam. Aan de telefoon heb ik de heer Papegaai uit mijn naam. Goedenavond. Goedenavond. Nou, ik moet even een kleinigheidje vertellen, namelijk het volgende. Jou weten, ik ben hier dus ondergedoken geweest. Ja. Hè? Maar met de Dolle Dinsdag zijn er toen ook allemaal NSB'ers uit het zuiden hier gekomen. Hè? En er was onder andere bij een zekere Martien Beversluis. En die kwam dus ook uit Middelburg. Hè? En die was redacteur van wat wij dan vroeger noemden de Zeeuwse Modderstroom. Hè? De Zeeuwse Stroom heette dat, maar wij noemden het dus daar de Zeeuwse Modderstroom. Ja. En die man is dus hier gekomen. En ja, dat hoorde ik. En als onderduiker moest ik natuurlijk toen helemaal wel een klein beetje oppassen. Hè? Want ja, die mensen die konden je natuurlijk, die kenden je en die konden je dus wel verraaien. Maar weet meneer Keizer ook waar die man gebleven is? Hij is hier wel opgepakt, dat weet ik wel. Hier in mijn naam. We zullen het hem vragen, meneer Papegaai. Hij heeft de vraag gehoord trouwens. Ja, ik heb de vraag gehoord, ja. Beversluis, de naam zegt me niks. Ik weet wel dat hier verscheidene evacuees oppakt binnen in de maand april 45. Ja. Ik heb wel zeggen, dat zijn er honderden en honderden west, door heel Friesland. Een protte van deze evacuees die ben veroordeeld door het tribunaal in Ljouwert of Sneek of wat ze ook maar voor de rechtbank verschijnen moesten. Er binnen ook een protte van deze mensen die het hier eerst even gevangen zitten hebben. Meestal weer dat in squallen en gymnastieklokalen en dergelijke. Die binnen letter transporteert naar de streek waar ze wijkam. Dus het is best mogelijk dat deze Beversluis ook weer naar zijn heimat waarom bracht is en daarvoor de rechter verschijnd is. Dat weet ik niet, dat kan ik net zeggen. Want vergeet net natuurlijk, het gaat hier om duizenden en duizenden mensen die het oppakt binnen hier na de oorlog. Ja. De aantallen daarvan die rennen nogal uiteen en de precieze aantallen weet men net. Maar ik heb bijvoorbeeld een bron die vertelt dat er 13.039 dossiers online binnen. En daar ben zo'n 1578 van naar het parket verzonden. Nou, houden ze dan alle maar eens uit elkaar die namen alle hier. Nee. Dat ken ik jou net zeggen. Wij kunnen de vraag niet beantwoorden, meneer Papegaai. Ja, nee, dat hoor ik. Nou ja, dan heb je wel kans natuurlijk dat ze weer teruggestuurd is naar Middelburg en daar natuurlijk die kans zit er heel de straf heeft gekregen. Ja, het is wel een opmerkelijk verhaal trouwens. Hè, dat u als onderduiker uit die streek dan een NSB'er hier nog tegenkomt. Ja, dat is toen met de Dolle Dinsdag. Hè. Toen zijn al die NSB'ers die zijn gevlucht. En er schijnen er hier in de buurt ook een paar terechtgekomen te zijn. Ja. Want ik had nog een collega, ja tenminste van vroeger, die jongen die is hier ook ondergedoken geweest. En die sprak ik dus vlak na de oorlog. En die zei ook, die zegt, ja, bij ons heb ik er ook een paar gezien. Zie, die daar uit Zeeland kwamen. Ja. Dus dat kan. Nou, dat was het. Het spijt mij dat wij uw vraag niet konden beantwoorden, maar misschien dat er nog wat speurwerk verricht wordt door de heer Keizer, dat hij er ooit nog eens achter komt. Dan meldt hij zich. Het is geen, Oké. Hartelijk dank voor uw reactie. Bedankt. Heer Papegaai, dag. Onder de telefoon, mevrouw, die het verder haar namen net nemen wil, maar die iets zeggen wil over de jeugdstorm van NSB. Ja. Goeien. Geef gang. Nou, ja, eerst die Martin Beversluis. Die naam ken ik wel, maar ik weet net in wat voor contraien artikel Martin Beversluis nu waarom ken. Maar dat jaar ik nu krijg van de heer Papegaai. Daar krijg ik niks van. Nee, dat hindert niks, maar jouw kinderen die man? Ja, ik moet hem ergens van kennen. Nou, die man staat van Martin Beversluis. Ik denk, ja, Martin. Maar ik kan me nooit bedenken wat dat nog voor jij had. Nee. Dat maar is, ik wil eigenlijk even reageren op die jeugdstormers. Ja. Die NSB'ers, die hier dus echt een jeugdbeweging. En dat weer de jeugdstorm. En nu weet ik net correct, ja, hoe vaak het die bijndelijk kwamen, maar wel op snijden morgen. En dan roemen ze in Belsum dus de Bitgemadiek. En dan willen ze ons marcheren en ons jongen. Nou, en dat voelen wij zichzelf als 12, 13-jarigen echt altijd wel machtig.
daar woonden wij ook wel achterom. Ja. Want die mensen hier wat een uniform aan, een sjaaltje om mijn nek, ik had hier de AEC'ers en een petje op, een zwart petje. En dan dacht ik, ja, toen ik later bij de jeugdbeweging kwam en wij dan ook wel eens ontmarcheren wie bij de blauwe beweging, dat die dan die optochten hier in Torljouwert hingen. Ik denk, ja, zou doen door de jeugd van de jeugdstorm ek. Ja. Op jongende en op een maat. Ja. Nou, dat weer dan, dacht ik, snijdt de maat. En er waren dus in die tijd ook gecollecteerd voor winterhulp. En dat dienen eigenlijk de NSB'ers ook. En dan had er dus een arbeider van die een of door het tuinder, die NSB'er weer. En die moest van zijn baas ook collecteren voor winterhulp. En toen wou die man eigenlijk uitmaken dat er NSB'er weer. Maar dat wie er helemaal net. Maar hij moest van zijn baas, dus waar er dus van, dan moest even collecteren voor de winterhulp. Ja. En dan kregen eerder huishoudingen. En dichterbij u binnen dan de huishouding werd de man van in Duitsland weer. En dan winnen dus 3 of 4 liedje bij hen. En die mensen, of die vrouw, die kreeg dan wel hulp van winterhulp. Ja. Maar dat wie dus wel, dus ja, het sociale werk van de NSB'ers zit. Ja. Hoe die jeugdstorm, daar wil de heer Keizer even op reageren. Wat Jode vertellen over die jeugdstorm, dat klopt ook. Dat is net alleen van Belsum de Bitgebediek uit gebeurd. Dat is op een hele prottenplak is dat gebeurd. Ja, maar dat is mijn ervaring. Ja, maar daar kan ik je nou een prachtig mooi verhaal van vertellen. Ik neem geen dwarp en ik neem ook geen namen. Doe ik met de studie over de jeugdstorm bezig wie het de bedoeling natuurlijk om de leiders en de leidsters van deze jeugdstorm op te sporen en om daar nog eens mee te praten. Een dorp hier in mijn nameredeel, daar zocht ik om een jeugdstormleidster. Ik ben de Jonas Jelvezoon voor de telefoon zitten gegaan en ik werd in dat betrokken dorp van het kassie naar de muur stuurt, want niemand kon mij vertellen wie die persoon wie ik neemde. Even voor de minderlijkheid, het is wel in de gemeente Menameredeel. Het is in de gemeente Menameredeel. Ja. Het is in de gemeente Menameredeel. Door wie ik al een paar uren aan de gang, het weer zo wat jelvet zien, ik zal het verhaal kwart maken, toen kwam ik via een oordwarp toch weer in dat betrokken dorp terugte. En wat bleek, deze dame die winnen het oertedij getrouwd en wel. Net één weet het. De ondergrondse weet het net. Wat is er namelijk gebeurd? Deze dame is na de oorlog uiteraard oppakt. Die is veroordeeld tot een kampstraf. Daar heeft ze haar man kennenleerd. Dus wie ik in van hetzelfde slag. Ze binnen trouwd. Ze binnen uiteindelijk toch weer in haar plak komen te ween. Voordat ze erheen ging, heeft ze plastische chirurgie toepast. Net één herkent haar en ze wint het momenteel hier in het vermidden ergens in mijn nameredeel. En zeer frappant voorbeeld. Zo kan ik je nog enkele vertellen in orenstreken van Friesland, maar dit speelt hier in mijn nameredeel. Ja, nou... Wat de winterhulp betreft, nog even. Ja, heel mooi even reageren. Ja. Daar hebben we eigenlijk aan. Het is bekend, ik wil even een PSI'fus nemen. De winterhulp bracht bij de allereerste collecte op in mijn nameredeel, ik neem nou alleen mijn nameredeel even, 455 gulden en 13 cent. De tweede collecte weer 310 gulden en 40. En zo daalde dat langzamerhand uit tot het niks meer weer. In 1941-42, die winter dus, van 41-42, kreeg mijn naam, mijn aldemedeel, 3241 gulden van de provinciale Winterhulp Nederland voor steunverlening. Daar waren in mijn nameredeel toen 229 gezinnen mij steunt. En die 229 gezinnen omvatten 857 personen. Dat wil net zeggen, denk er goed aan, dat het allegaar NSB'ers wie die deze steun kregen. Nee. Geen sprake van dat wie een echt wel kerkelijke mensen. Ja, zij zagen het uit, hè. Zij zagen gewoon niet van mensen die hebben het nodig en daar brachten ze het. Ja, en ze konden zich ook aanmelden. Dus wie dacht ik heb steun nodig, die kon zich ook aanmelden bij de Winterhulp Nederland. Nou ja, en ik denk dat die boertvrouw van u zei me dat hij nooit vrees om het van hulpje. Nee. Maar, nou ja, net zo via bij ons wijwie, dus de andere kant. En die had gedacht, nou ja, die man is in Duitsland daar. Dat had ik altijd jaren moeten weg, want die is nodig om wat daar. En zij had het ook altijd geaccepteerd. Ja. Het wie voor haar dus echt een, ja, het moest erbij. Ja. En die man, die weer dus echt NSB'er was, maar of die man wie NSB'er worden, omdat er arbeider weer. En als arbeider zo'n weer NSB'ers, het zou alles goed worden, hè? Ja. Alle werklozen zo'n ontwerk. Ja.
dat weer het zezen van Hitler doe en moest dus van 30 moest je naar de NSB daar en dat wie dan de nieuwe toekomst en alle arbeiders zo'n werk gaan. Niks in wonder dat er mensen waren die daar lid van waren. Ja. En ik weet dus echt van Ian, die man die wie NSB'er. En omdat die man NSB'er wie, kon die vrouw alle illegaliteit doen. Want er waren bij haar nooit huiszoeking meer. Nee. Die vrouw die kreeg gewoon alle berichten en ja, ze hingen echt nog een zaak. En ze zei later, nou ja, het liep bij u vrij, hè. Want zij zag nooit bij u dat wij verkeerde dingen doen. Die man wist wel dat die vrouwen die, maar die man die wil eigenlijk uit principe, omdat het voor de oorlog lid worden weer van de NSB. En doet ze toch wel wisten dat het verkeerd weer, had de man toch ergens dacht, nee. Van zijn voorkoor, hij doet op dat tijd. Ik net zei, ik wil lid oor. Nee. En hij had eigenlijk ten onrechte daarna, wie net hier in Friesland, in Boet in Friesland, maar had hem dus, is je oppakt naar de bevrijding en hij had een heel skoft, had er dus een kamp zitten, wiels als een man, ik alleen nog maar lidwest had. Ja, ja. En weer dat heel niet verkeerde dingen die hij had. En op zo'n manier vrij waren van zijn vrouw, dat die het ondergrondse werpel wankoer. Ja, het is een duidelijk verhaal. Mag ik jou danken voor de reactie? Ja, graag die, Oké. dat is wel wat werd dan. Dan skil je maar. Ja? Ja, Oké. best nog. Dankjewel, Hoi, Jer. Ontjen. 12 minuten nog zo. Je kennen u nog skillen op de telefoonnummer die ik hem niet krijg. Ik niet heb. 051 84 12 89 13 48 16 29 en 20 14. Je menings, ervarings, vragen misschien over de NSB en de NSB'ers. Ik zeg er nog maar even bij dat wij dit programma dus wat uitrennen leden. Dat is natuurlijk, het is oorzoon. En dat het programma Hans & Co. Joen komt te vervallen. We praten straks echt nog even verder met Jasper Keizer. Tierozoon, dit is net 40 aflevering jong. We praten over de NSB, NSB'ers. Bij mij in de studio nog hield dit Jasper Keizer, artsend aan de buurstraat, aan de bodijk. Hij het nou in Boetenpost. Had publiceerd over de NSB en ja, je kan echt nog reageren. We gaan eens even langer terug. 051 84 12 89 13 48 16 29 en 17 14. We kregen nog een reactie van een mevrouw die hoorde verder net in de uitsturing, maar die zei ja, die tweede generatie, weet je wel, die krijg ik over Han hier in Keizer, die weten van niks. Die komen op squallen en opeens, ja, zullen er tuzel op praten wezen van, van waar is dat in, want zeg je dat dan tussen en dan krijg je die band opeens via de band, ja, die een huid op men wie NSB'er. Hij al daar maar te maken, hoor? Ja, ik heb het zelf ook bij ervaring. Ik zit zelf dus ook bij het onderwijs. Ik ben directeur van de basisscholen en daardoor heb ik dus de heegste groep, klas 6, groep 8 momenteel. Er heerst bij de jeugd en ook bij het voortgezet onderwijs een enorme belangstelling voor die periode 40-44. Ik vertel er zelf ook een hele protte oer. Zodra het maart, april waarin het loon is, dan stiert dit onderwerp met een speciaal programma natuurlijk ter sprake. En dan beginnen we van allerlei invalshoeken te praten over de jaren 40-44. En ik heb ook inderdaad de ervaring dat je hier ook griezelijke voorzichtig mee wijzen moet. Je denken dat je alle je benen van je hebben waarvan de ouders net fout wist om het samen eens even nu te drukken. Maar dat is natuurlijk net wie. Er zit op een gegeven moment ook benen in een klas waarvan de ouders wel fout wist hebben. En ja, dat is de ervaring die je dat leert. Je botsen er op een gegeven ogenblikje op, terwijl je er nooit op praktiseert hebt. Dat weer misschien wel dom, maar het is toch zo. En dan komen er hele vreemde situaties. Momenteel is het zo dus dat de benen die nou in groep 8 zitten, daarvan hebben de paak en beppen fout geweest. De ouders net meer. Maar die kom je inderdaad in. En er komen ontzettend vreemde reacties op. Deze benen worden dan scrutel. Ik heb het nou een paar achter elkaar gehoord. Ze beginnen er net over te praten. Ik krijg meestal een seintje van de ouders dan, hou er alsjeblieft oor op. Nou klaar ik het wel zo in dat ik hier wel wat voorzichtiger mee ben natuurlijk. De ervaring leert jij ook wel in hoor. Maar komen ze heger in het voortgezet onderwijs, en dat heb ik ook al verschillende keren meemaken, dan worden ze nog wel eens een keer weer mij de nek onjongen dat hun oren verkeerd wieren of dat hun paak en beppen verkeerd wieren. Ik kan me dat net begrijpen. Ik zei het, ze krijgen ook al, het verzet, voor zover dat ik dat toch een prototje komen ben, geen wrok eigenlijk meer zien deze mensen die het fout wieren. Daar heerst weinig wrok meer. Het merkwaardige is dat je dat
krijg volle meer vinden bij die tweede generatie. Ja, dat krijg ik door hè? Ik snap dat net. En dat uitert zich ook wel in het onderwijs. Ik heb dat verschillende keren inderdaad samen meemaken. Ik vind jammer, ook griezelijke jammer van die benen. Moeten ze het nog eens een keer ondergaan wat zij beleefd hebben. Rinus Riekes heeft er een boek geschreven. Niet de schuld, maar wel de straf. Ja, precies. Nou, het is toch triest. Ja. En triest. En ik kan me deze vrouw die opmerking maken heel duidelijk voorstellen. Ja. Nou, Beppe wie of meer, maar het is in triest. Ja, duidelijk. Ik denk dat dat dus een taak ook leidt van het onderwijs om daarover te praten. Hè, en die geest eruit te helpen. Ja, dat is duidelijk. Hè? Dat krijg je hem als onderwijzer natuurlijk bij hem, omdat je hem daarop praat. Ja. Je kan nog reageren, ook op dit onderwerp. Hè? Ben van NSB'ers, daar moet je de maatje hebben. Misschien zelfs, misschien via de squallen. Nou, skil je dan nog even. 051 84 12 89 13 48. Ook nog voor orenreacties. Ik praat even terug toch nog even met jou, Keizer. Want ja, er komt een eind aan zo'n oorlog. Maar dan begint het min of meer van die NSB'ers. Hè? Is er nou, ja, je kan zeggen, systematisch jacht maken op die mensen? Na de oorlog? Ja, ik geloof wel. Men wist natuurlijk ook waar het fout was. Dus ik weer zelfs in Sint-Anne toen de 16 of de 17e april, ik weet het net, maar we zijn van oude die ik mij met naar Sint-Anne gegaan. Omdat er de Canadezen nog komen winnen. Maar al gauw rekken wie versielen en opdachten dat ze de moffen meiden in SB'ers en al dat spul ophalen. Ik weet nou bijvoorbeeld hoe het zit hier bij Veensteren dat wij halen. Die winnen destijds op het Zuid-Eind, vlak naast boekhandel Schotman. Leuk had hij er toen destijds winnen. Er waren zelfs ook nog sketten even. Hij skiert ook nog eventjes. Dus op dat moment weer is ook nog even gevaarlijk. Maar wanneer had ik dat oren plakken en Friesland dan echt neigen, ze waren systematisch ophalen, inderdaad. En ik maak echt zeggen, daar zie je het net wel eens gewoon tussen, die nooit een vlieg kweer die hier. En dan bedoel ik, die geen NSB winnen. Nee. Er gaan ook wel eens goeien die het nergens bij hebben, niet bij de NSB zoals bij de mantelorganisaties, die gaan echt bij het kamp in. Die rekken gelukkig al gauw weer vrij. Maar Joost die er toch maar even raar op dat je tussen die mensen niet ophalen waren. Die net zo zachtzinnig daar in het dorp. Het is bepaald net zachtzinnig. Nee. En ik denk ook dat wij de naoorlogse tijd qua behandeling van deze mensen u toch wel eens achterover krabben maaien. Dat altijd wel goed hier. Wij hebben dus de nazi's ontiegelijk volle verwieten met hun concentratiekamp en al. Maar wanneer dus neiging wat er bijvoorbeeld in het kamp de Harskamp gebeurd is, werd dus ook NSB'ers-lijn en dan werd met name de teruggekeerde SS'ers-lijn. Nou, daar is het soms ook net volle beter tegen. Nee. En dan moet je de vraag stellen, jij wij daar wel wat van leert. Ja, ik kan me voorstellen direct na de oorlog dat er emoties loskomen waarvan je zegt, ja, nou zitten we verrekken in, nou is het dus beurt. Hè? Zeker, dat 4 jaar onderdrukking. Dat wie het eigenlijk, en gelukkig heb je bijltjesdag voorkomen kennen. Ja, maar toch, had je zorgen dat in lezen dat mensen op boerenwijn ophellen, het hier er nou ja, dat soort dingen, die gebeuren natuurlijk. Je kan eigenlijk stellen, wij weer in het vroegere volkstribunaal terug te komen. Het volksgericht, het oude volksgericht, zat dat in vroeger tijden echt plak voor je. Ja. Gelukkig het men het ergste voorkomen kan. Aan de andere kant, je maakt echt net, Vierte, dat zijn je krijgt ook al, het weer een opgekropte gevoelens. Had ik echt bij uw eigen thuis even neigen, we hier dan ook onderdukkers. Maar wat cool, mijn heid ook al griezelijke benauwd wezen als die groep uit Zwarte Haan bijvoorbeeld door de dieklangs kwam. Want de reden dat we dan de commandant die waar die dan neemt, die het waarschijnlijk reed hier gewoon. Maar als die mij een groep Duitsers door de diekdel kwam, nou, ik wil het je vertellen, dan weer er soms ook griezelijke benauwd. Ik heb mijn heid nooit bang jongen, maar toen wel. Ja. Ik heb mijn mem nooit vloeken jet, maar toen heb ik een keer vloeken jet met die razzia. En dat viert je net weer. Nee, dat vind je net. En dat komt eruit op het moment dat er vrijheid is. Nou, en dan ontlaat zich dat. Dat is heel begrijpelijk. Ja. Je nou, Sjogge, we proberen ik wel eens wat lien te lezen naar Joer te Dai. Ja, dan kom je haast automatisch terug bij de oorlog in Joegoslavië. Werd van een weekend toch echt weer berichten naar Boetenkamer van je zei van, verdikke, dit zijn nazi-methoden. Ja. Sterker nog, je wie in de nazi misschien nog wel iets bij had je dat jongen. Dat soort lien... ja, ga je dan automatisch toch weer even waarom naar door? Ja, als je dit zeggen, dan denk je, jongens, wat hebben mensen van zijn skiernis leert. Ja. En dan houd ik mijn hart wel eens vast. Wanneer dat we ook neigen, de geschiedenis in het onderwijs Joer te Dij, dat is natuurlijk niet een pre.
de geschiedenis verjit men de dijbel wat. Nederland is net zo history-minded als het wel West is. Want wanneer dat al zo is, dan spreekt men al over nationalisme. En nationalisme, nou dat is, dat riekt al wat naar nationaal socialisme. Het heeft natuurlijk niks mee te maken. Nee. Maar er is een spreekwoord dat zegt, een volk dat zijn geschiedenis verjit, is gedoemd die nog eens een keer terug te maken. Ik denk juist dat je ook griezelig historie-minded wezen moet. En dan kom ik weer op het gezegde van Sakrek, wol verjaan, maar net verjitten. En dat wil zeggen, die geschiedenis moet levend blijven. Die moet wij terugvertellen aan uw benen. En ze ervoor waskaartje. En als je warempel in Joegoslavië gebeurt het toch ook weer. Ja. Maar ik denk dat ze daar hun geschiedenis kennen in Joegoslavië. Ja, precies. Dat heeft er alles mee te maken. Het heeft er alles mee te maken. Ja, dat is duidelijk. Goed, het is 6 minuten voor jou wachten. We zijn aan het aankomen van aflevering 10 van Net Verjeten. We praten nu over de NSB en de NSB'ers. In eerste tank gaat uit naar Jasper Keizer. Tiekertank dat jou hier in de studio was wonen om het een oor te vertellen. Maar in grote kennis en dank ik aan de mensen die het u skillen hebben. We zijn er nu terug na een week ben we er weer om 6 uur. We praten dan over sport en sportbonden in de oorlog.